Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de NAVO-top in Den Haag. Ik heb van tevoren aangegeven dat Trump er wat mij betreft van alles aan gaat doen om die zaak te torpederen. En hij heeft 2 acties uitgevoerd om dat te doen. De eerste was net voordat hij vertrok uit Amerika aangeven dat iedereen naar 5% moet, behalve de VS. Die doet zelf niet mee. Nou, een prachtige manier om te kijken van, kan ik de zaak torpederen? Maar het hielp niet. Mark Rutte is glibberig genoeg om toch iets te verzinnen om iedereen op die 5% te krijgen. Dus toen Trump aankwam in Europa, had Rutte die 5% al geregeld. Het eindverslag als het ware van de NAVO-top was al geschreven voor de NAVO-top was begonnen. Goed, maar ja, dan is er misschien nog een tweede kans. En die tweede kans kwam er. Mark Rutte heeft, om die 5% door te krijgen, een enorm vleiend appje naar Trump gestuurd. Zo vleiend dat Trump dat gewoon openbaar heeft gemaakt. Scheidt aan alle privacy, gewoon openbaar. Ook weer om te kijken van, kan ik daar Rutte mee in discrediet brengen? Maar Rutte is te glibberig. Die krijg je daar niet mee in discrediet. We weten allemaal wat de manier is om Trump te vleien. En Rutte heeft er geen enkel probleem mee om die manier te gebruiken. Dus hij heeft Trump de hemel ingeprezen voor de Iran-actie en de 5%-actie. En eigenlijk daarmee Trump toch weer vastgezet op die 5%. Dus het wordt voor Trump wel heel moeilijk om nu een derde stunt te verzinnen om die zaak te torpederen. Want 2 keer misgeschoten, ja, dan moet je een derde keer wel goed zitten. Anders dan maak je jezelf wel heel ongeloofwaardig. Of je moet zeggen, ik laat het erbij zitten en ik geef me gewonnen. Nou, ik hoop het laatste. Trump is nog niet vertrokken uit Nederland nu ik deze video maak. Maar ja, goed, dat zullen we moeten afwachten wat eruit komt. De top is nu zo'n beetje ten einde. De bijeenkomst met de regeringsleiders. Dan zullen we uiteindelijk moeten horen wat daar dan uit is gekomen. Of daar nog iets geks uit is gekomen. Naderhand zou dan Zelensky nog een gesprek kunnen hebben met Trump. Misschien dat Trump daar nog probeert onderuit te komen, zoiets. Maar dat is dan een beetje een gevecht in de achterhoede. Want het lijkt erop dat Trump door de slimme, glibberige bewegingen van Rutte geen houvast heeft gekregen op de NAVO-top. En dat zal hem wel verbazen, want hij dacht dat die politici uit Europa, dat hij die wel in de macht had. Maar Rutte is hem te glad af. En dat vind ik toch wel een compliment waard naar Rutte. Ik vind het geen politicus waar ik nou echt wat mee heb. Ik heb hem veel te lang als premier meegemaakt. Ik vond hem geen goede premier, geen visie, een slecht geheugen als het hem uitkwam. Maar nu die NAVO-topman is, nu de NAVO in gevaar is dankzij Trump, dan zie je dat die Rutte wel wat heeft als politicus. Dat wat je moet hebben om een goede politicus te zijn. En dat is toch een beetje dat glibberige, dat heeft Rutte. En hij kan daarmee die angel die Trump iedere keer in een bijeenkomst brengt, die kan die daarmee toch weer ombuigen. En ja, ik denk dat Trump daar echt wel naar staat te kijken van, wat de fuck is me nu overkomen? En dit is niet gewend. Hier moet hij echt over na gaan denken wat dit nu is. Die Rutte die heeft hem toch wel behoorlijk klem gezet. Ik vind dat een compliment waard, dus bij deze. Ja, goed, daar wil ik het voor nu bij laten. Ik ga later nog een video maken over de top als duidelijk is wat er uiteindelijk uit is gekomen. Daar ben ik wel benieuwd naar. Kijk, die 5%, dat weten we. Dat wisten we al van tevoren. 3,5% plus 1,5% andere maatregelen om te komen tot een veiliger Europa. Nou, dat moet in 2035, dus over 10 jaar rond zijn. Er zijn allemaal afspraken gemaakt over controles onderweg. Ik kan je garanderen, we gaan die 5% niet halen. Dus dat is eventjes oké. Maar de afspraak is nu gemaakt en we zeggen allemaal braaf, ja, dat gaan we doen. En dan zullen we wel zien waar het uit gaat komen. Want zo werkt dat nou eenmaal. Over een x-aantal maanden of jaren is er overal weer een verkiezing. En dan zijn ze weer een andere mening toegedaan. Dus hou daar niet
te strak aan vast dat ze dit gaan halen, want die garantie die is er gewoon niet. Goed, dat was het wat mij betreft. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Dat lukt je overigens alleen als je ingelogd bent in je YouTube-account. Dus dan moet je wel een YouTube-account hebben om dat te kunnen doen. Anders weet natuurlijk YouTube niet wie jij bent om daar te kunnen abonneren. Dus daarom moet je je account open hebben. Ga ook naar de website www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Tot de volgende keer. Houdoe!